Hoewel bij de meeste stations het stationsgebouw voor het station staat, staat hij hier in het midden, op het perron. Dit is station Geldermalsen. Toen in 1868 de spoorlijn van Utrecht naar Waardenburg werd geopend, werd ook het station van Geldermalsen geopend. De spoorlijn zou daarna nog doorgetrokken worden tot Boxtel en uitgroeien tot een belangrijke spoorverbinding. Omdat voor de aanleg van spoorlijnen vaak rechte lijnen tussen belangrijke steden werden getrokken, kon het gebeuren dat het station eigenlijk ver buiten het dorp kwam te liggen. In Geldermalsen was dat het geval. Maar omdat het station zorgde voor allerlei economische activiteiten, breidde het dorp zich langzaam uit in de richting van het station. Het eerste station van Geldermalsen was een standaardontwerp uit de 5e klasse. In 1882 kwam de Betuwe-lijn tussen Geldermalsen en Tiel erbij en werd die in de jaren daarna aan de andere kant doorgetrokken van Geldermalsen naar Dordrecht. Het moest een belangrijk spoorwegknooppunt worden en dus zou het een nieuw stationsgebouw krijgen. Het nieuwe station uit 1886 staat er nog steeds. Marinus Antoine van Wadenoijen was de architect. Een statig gebouw, omdat het spoor in de 19e eeuw iets belangrijks was. Het moest ook wel een statig uiterlijk hebben, want het station lag eigenlijk buiten de stad, tussen de weilanden. Er werden dus veel ornamenten en toevoegingen als dakkapellen en schoorstenen aan toegevoegd, zodat het heel wat leek. Door de komst van het spoor konden de vele fruittelers uit de regio haar producten gemakkelijk transporteren en daarmee goed verkopen. De fruitteelt bloeide op. Er werden overigens niet zozeer veel reizigers uit dit agrarische gebied verwacht, maar omdat het station aan 2 verschillende spoorlijnen lag, zou het een belangrijk overstapstation worden. Vandaar dat er werd gekozen om het stationsgebouw tussen de sporen op het perron te bouwen. Maar toch, na enkele jaren verloor het station haar belangrijke status en bleek het gebouw veel te groot. Achteraf gezien een voordeel. Het station hoefde nooit uitgebreid of grootschalig verbouwd te worden, waardoor in het station veel historische elementen bewaard zijn gebleven. In het station waren er diverse andere ruimtes voor personeel. Denk aan de kruiers die de bagage van en naar de trein brachten, de lampenist die de olielampen aan de trein hing, ruimtes waar de stoven opgewarmd werden, die mee de trein ingingen voor de verwarming. Al die ruimtes heeft het station van Geldermalsen nog steeds. Door functieveranderingen van het gebouw zijn ruimtes soms deels aangepast door bijvoorbeeld systeemplafonds of voorzetwanden te knutselen, maar achter die plafonds en voorzetwanden kwamen de originele ornamenten bij de verbouwing weer tevoorschijn. Het station is in de jaren rond 2020 namelijk weer opgeknapt en zoveel mogelijk in originele staat teruggebracht. Een gebouw met de vormentaal uit de Nederlandse neorenaissance. Wat je kunt zien aan de trapgevels en de combinatie met het houtwerk uit de chaletstijl. Het gebouw was verder voorzien in logische routes dwars door het gebouw heen om gemakkelijk te kunnen overstappen. Er was een wachtkamer 3e klasse en een wachtkamer 1e en 2e klasse. Reizigers die hun treinreis in Geldermalsen begonnen en dus automatisch aan de zuidzijde van het gebouw het perron opliepen, kwamen daar als eerste het plaatskaartenkantoor tegen. Tegenwoordig bevindt zich hier een stationshuiskamer. Het station werd jarenlang relatief weinig gebruikt. Maar in de jaren 70 werd het plots weer belangrijk. In de groene omgeving van Geldermalsen is het prettig wonen in de buurt van de grote stad Utrecht. Zeker als je niet in een stad wilde wonen. Steeds meer mensen kozen dus voor Geldermalsen als woonplaats en kozen ervoor om met de trein naar werk te forensen. De toegang tot het station werd verbeterd met een tunneltje. Er lag al een oude traverse uit 1888 over de sporen heen. Die is rond 2010 ontmanteld, waarna er een deel is opgebouwd bij de Museumspoorlijn in Haaksbergen en een deel bij de Museumspoorlijn in Goes. NS zat op een gegeven moment met een heleboel stationsgebouwen die haar functie verloren.
Wachtkamers werden niet meer gebruikt omdat treinen zo frequent rijden. Loketten voor kaartjes en informatie waren niet meer nodig door de komst van de OV-chipkaart en informatie is tegenwoordig online te vinden. Stationschefs zijn er niet meer, waardoor die ook niet meer in het station hoeven te wonen. En restauraties zijn tegenwoordig kiosken of de nieuwe stationshuiskamers. Wat ga je dan nog met zo'n gebouw doen? De lege ruimtes in de gebouwen zijn veelal AA-locaties midden in steden. Zonde om daar niets mee te doen dus. In Geldermalsen is ervoor gekozen om die ruimtes op te knappen en te verhuren aan bedrijven. Zo wordt het gebouw toch gewoon gebruikt. De woning op de woonverdieping is nog wel leeg. Ooit was dit natuurlijk in gebruik door de stationschef en de uitbater van het restaurant. Maar sinds zij vertrokken zijn, staat dit gedeelte leeg. Ook met de grote verbouwing rond 2020 is hier nog niets op gevonden. Heb jij nog leuke ideeën voor deze ruimte? Het stationsgebouw is dus in oude glorie hersteld. Maar de rest van het station is juist aangepast aan de toekomst. NS wil hier elke 10 minuten vandaan vertrekken met een trein. Het lange middenperron is daarom verkort en aan beide zijden zijn perrons toegevoegd. Tussen die perronsporen liggen nog sporen waar snelle treinen kunnen passeren. Over welk station zou jij een reportage willen zien? Laat het ons even weten in de reacties. En abonneer je meteen op dit kanaal, dan mis je geen enkel mooi verhaal. En dat rijmt. Die blijft ook in, hè? Dat dacht ik al.